Wat een applaus! Goedemorgen. Ja mensen, het weekend zit weer voor de door, dus welkom bij Neet op Vreed. En wat een nice weer deze weekend. Over het faillissement van de stoomtrein praten we om tafel. Daar zit Sjerp Jaarsma. Hij weet alles van de Heineken-ontvoering en speelt zelfs ook nog een rolke in de nieuwe film. Verder wie het Hiense-drama weer actueel. 4 wielien kwamen 20 Hieners om in het Hegewetter bij Marm. Maar ja, wat vonden die Hieners er nou zelfs van? Waarom even onder kantje met die dikke baat? Ik zie het. Als die camera's we zien, ik maak voorop. Wat eerder onder gewoon, waarom staan die mensen al niet te zien? Ja, die staan nu juist te zien volgens mij. Ik snap niet wat ze ondijs willen, maar ze doen het toch. Of staan we verkeerd? Ultje zei toch, we moesten niet recht staan? Nee, we moesten linksaf, zei Ultje. Nou, ik snap er niet meer van. Ultje snapt het volgens mij niet helemaal. Nou, dat wordt toch lang, want dat wetter met mijn hoeven, dat is hier nog skimmel. Die net een heel soort, ja, dat doet het droeg weer. En dat zei toe. Dat zei ik. Kaast me nog wel. En volgens mij zag ik die krulbal van Rolf Lausma er ik staan. Oh ja, die zoeken zijn eigen programma, ja, Maarten. Nou, dat is een nooit, joh. Zullen we door eens even zien wat er onder hand is? Die kan dan maar uitgaan. Oh, dan kom ik er bij Fraljon op Hinders. Wat een leuke famkes. Nou ja, en ze hebben gelijk krijgen, want ja, dan steen ik dan maar in mijn eigen programma. Nou ja, toch slagen. Hey, we zullen elke keer nog trakteren op die heerlijke bosvruchten klafoetistaart van de Hema. Maar ja, dat ken je nog niet meer, want die ben op. Dus daarom krijgen we nog lekker eten van ons radiokok, René Vaatjes. René. Hoi. Ja, René. Geen bosvruchten. Nee, inderdaad net. Geen taart, wel over lekkere dingetjes hier. Wat heeft het voor je smaken? Ik heb een lolly van Geitensees. Ja. Met zoetzure bieten omheen. Dat is dit, neem ik aan. Dat is deze. En ik heb een satéetje van tonijn. Met een komkommersalade. En een chocolademousse met pepernotencake. Lekker. Ja. Hey, dat is nou radiokok. Ja. En dan vind ik radio een heel mooi medium. Maar het doel van radio is natuurlijk ook mensen mooi nemen. Hoe doe je dat mooi eten? Want dat mag je zien toch? En proeven vooral? Nou ja, dat is mooi dat je het zien kennen en dat je het proeven kennen. En op een radio is het, ja, het goed brengen. Je moet het leuk vertellen en de meesten die moeten zin krijgen niet dan. Ja. Want het is op een uur, ik weet het misschien zo krijg ik wel om, maar ik bedoel op een uur. Ja. Met Douwe en met Hester. Ja. En hoe gaat dat dan? Wat maakt je dan in de radiostudio? Nou ja, dat is verschillend. De ene keer maakt ik een hoofdgerechtje, makkelijk even een boutje spaghetti. De andere keer is het een dessert. Morgens even een wentelteefje van Friese zoekerballen maatje. Ja. En dat ben gewoon gerechtjes. En door de weekend dan ren ik door de stad en dan schijnt het zintje. En dan denk ik van, hé verrek, ik heb zin om iets leuks simmers te maken. Of wat het jestig waar is, dat ik denk van, hé verrek, en je wordt wel eens wat met paddenstoelen aan. Of nou, zo komt dat een beetje. Ja. En dan op radio, ik zou het al, dat is heel dreig. Hoe krijg ik het wetter in de moelen? Hoe vertel je dan? Ja, gewoon er leuk hoe te vertellen. Ja, maar kun je hoe vertellen het meestal? Nou ja, als dit nou shot, dan shot het er lekker uit en dan rent het wetter in de moelen. Maar dan kerst ik zeggen van, nou ja, hartstikke leuk. Geitensees is hartstikke lekker. Protte mensen die denken dan van, nou ik... Mag ik zien een muziek? Ja, meestal een muziekje, tuurlijk. En Geitensees had vaak wat zwiert nodig om even een extra dimensie eronder te gaan. Hey, Vaatjes. Ja. Is dit nog een broerke? Ja, klopt. Geert-Jan? Ja. Waar is nou de betere? Want die zit in een heel luxe restaurant, hè? Vertel eens aan. Ja, mij vertel ik net hoe het de betere nou is. Hè? Vroeger wie Geert-Jan altijd het broerke van René en nu is René het broerke van Geert-Jan. Ja, want hij zit bij Lauwerswold. Ja. Hij heeft een Michelinster, maar dat ben ze wel mee ondergang. Ze hebben vliegen weekend lekker, ben ze behoorlijk stegen, dus die ben hartstikke goed bezig. En hij is ook hartstikke gedreven en om daarmee ondergang te gaan. Okay. Nou, dit is die... Lees weer maar even de hand, dat hoef ik die mensen in het rond te doen in het publiek. Wij krijgen wat op tafel. En hier in het publiek. Rim me lekker om. Jou is ik wat. Heerlijk. Prima. Oké. Hey, dan ga ik even naar tafel, want ik heb Sjerp. Ik heb een lietse verrassing. Sjerp Jaarsma. Zeg eens even. Douw wist een heel soort van de Heineken-ontvoering. Klopt. Oer Heineken zelf. Ja. Die man die het kneveld west. Die trein zitten onder de murren. Het net witten waar die wie. Nee. Zo zou het aardig vinden om die sensatie 20 minuten mooi te beleven in uw programma. Dan was mij een handboeien zetten. Ja, en even een blinddoekje voor. Was mijn hele uitzending een blinddoekje? Nou, ja, nee, net een hele uitzending, maar alleen nog het item hoe de stoomtrein. Zou dat nog wezen? Ik ben een man van avontuur. Nou, ik word het best even dan, maar de hele uitzending hoeft aan mij niet. Nee, net een hele uitzending. Even een stukje. De best. Ja, dan kom maar even. Jermers maar even achterover. Oké. Ja, dit is wat.
Noem ze. Want had je een heel soort doorgaan on. Ja, dan moet je wel goed in. Dat ben maar wat is goed denkjes, hè? Dus als je denkt, nou, hier heb ik geen zin meer in. Hij doet me gauw zoals hij je mail uit de binnenbus en werd hij ziet onder welke voorwensel ik je het al Ja, dat die Peter de Vries, hè? Zit ze goed? Dat zit best. Nou, nog even die. Want ja, die Doderer en die Hij Heineken. zit van thuis mijn hand, hij is op nachtkostje denk ik. Ja. En die handen. Oké. Die handboeien net. Zit goed? Dat zit best. Hoe viel dit nog, zo? Best. Raar? Nou, valt op zich nog wel mooi. En toen wist natuurlijk dat het tenminste, daar ging ik vanuit een Ja, keer. maar die sensatie, die blult. Okay. Ja, sensatie niet het juiste woord, denk ik. Maar dat is ondij. Nee, maar ik bedoel de sensatie van niks viel, even niks witte. Nee, precies, ja. Okay. Bij Helly Maas van. Ja, de dream van honderden stoomtrein vanavond, die spotten deze week uit elkaar. Er is te min yield om een stoomtrein tussen Snits en Stademer te litten. Een ramp voor de vrijwilligers, maar ook een chinvallen voor al die ondernemers die hiervan profiteren zoenen. Om tafel, Johan Roest, machinist in opleiding, Johin het Hast. Ja. Geeske Visser, Stavers Belang, Jim Hinek, Belangen hierbij. En Jan van der Veen, vrijwilliger, je ziet hem in de communicatie. Ik begin met Johan Roest. Ja, dan ben je Hast machinist. Dan heb je krekt dat papiertje nog net. En dan zei ze, die trui van jou, die riet net. Wat viel je dan? Ja, eigenlijk een heel raar. Want afgelopen zaterdag ben je echt op de lok nog aan de gang. Je hebt al vele uren in de opleiding zitten. Hè, want we moeten echt dezelfde opleiding doen als de NS-machinisten en van Arriva. Daarnaast de stoomopleiding. Je hebt hem uit Zwitserland gehaald. Dus je hebt hem echt gevoeld en geroken. Ja. En je bent aan het voorbereiden om in december weer testritten te gaan doen in Stadskanaal. Ja, we hebben op die echte lok zitten die ter console, hè? Ja, je weet alles, alle schroefjes, alle boutjes. Nou, ik ben een opleiding, dus ik doe heel hard mijn best om ze allemaal te weten. Maar je weet onderhand al vrij veel. Ja. Hoe gaat het, Sjerp? Hoe viel dit? Giet wel knap. Ja, de transferie trouwens niet meer. Nou, hij doet het niet meer. Oké. Geeske Visser. Verstond was, we springen we los. Ja. Nou, dat kan je naast wel even. Geeske Visser, Stavers Belang. Ja. Het wie toch het doel inderdaad dat heel die Zuidwesthoeken provincie, of gemeente daarvan profiteren zo. En dan JO het verhaal, hij riet net. Nee. Wat denk je hem dan daar? Nou ja, hartstikke jammer natuurlijk. Net als wij in Staveren natuurlijk in alle plakken. Van ja, het is gewoon eigenlijk hartstikke jammer als dit niet teruggeeft. Ja, wat hier niemand poorten zet al in het fruit? Nou ja, goed. De ondernemers proberen natuurlijk vooral erop in te spelen. Vanuit de toeristische verenigingen vooral probeer je er ook op in te spelen. Van activiteitenboel van, goh, wat is er allemaal mogelijk. Dus je probeert je er allemaal om uit te werken. En erom bij te dragen van, ja, goh, de prognose is 74.000 mensen in het jaar meenemen. Nou, dan moet je een substantieel aandeel in je staat zien te krijgen. We hebben een stoomskip, hè? Dat kleerluidt om van Staden weer naar die kant van de keuze te gaan. Nou ja, dat is wel de bedoeling. Tenminste, er is wel een ondernemer die graag in Staveren aan wil. Eigenlijk 2 hetter. En ja, dat zou natuurlijk een prachtige onvulling wezen op dit gebeuren. En ja, het is alle keer eigenlijk plus. En dat maakt het zo mooi eigenlijk. En dat ik het idee in binnen om de stationswerp naar je te laten komen. En nou, dat zijn allemaal hartstikke mooie ontwikkelingen. Ja, en dat komt allemaal wel een beetje op het achterste in, denk ik. En ik hoop het net, maar komen ze wel een beetje daar staan. Ik wil even waarom naar dus de dag dat Max Kooijmans, de geestelijke heid, zei van jongens, het gaat net terug. We hier al het gevoel en dit zei hij dan op televisie. Want je steekt je nou voor deze loods die dan echt eens oor is. Hoe voelt het nou? Doet pijn. Ja, dat moet ik er verder over zeggen. Dat doet gewoon pijn. Ik kan ook moeilijk kijken. Het is goed dat ik met mijn rug er naartoe sta, want dat doet echt zeer. Ja, Jan van der Veen. Je zit in het MT en in een communicatie van de stoomtrein. Wat houdt dat, Krikkie? Nou ja, je moet bedenken dat zo'n stoomtreinmaatschappij gewoon een volledige treinmaatschappij is. Wij hebben dezelfde rechten, maar ook dezelfde plichten als een NS en alle andere maatschappijen in Nederland. Dus het betekent dat wij gewoon P&O'ers hebben. We hebben mensen die automatisering doorgaan, mensen die communicatie doorgaan. Horeca, alles wat erbij komt zijn bij een compleet bedrijf. Zit ik bij de stoomtrein en samen vormen wij met al die voorzitters van die verschillende werkgroepen een managementteam. Waar wij eigenlijk om elkaar afstemmen van wat gaan we hier nou doen. Hey, ik mooi Max Kooijmans praten, want in het managementteam begreep ik, dan zit je maar de directie vastzitten, zit je dan?
Ja, het managementteam is dus een list tussen het bestuur en het managementteam. En zie je het ook om? Nou, ik ben sinds 2 jaar vrijwilliger bij deze maatschappij. Ja, de laatste man, eventjes, ja, want op een gegeven moment komt die lok, die heeft dan problemen, die Zwitserland met de keuring. Ja, nou, failliet zeg ik net omkomen. Waarom net? Omdat we zijn een hele enthousiaste club, een hele enthousiaste aantal vrijwilligers, 200 man, meer dan 200 man. En we hebben al die problemen gehad de oude onder jaren. Lietser, Grutter, uitstel, terug aanpassingen aan het spoor en nou dus de trein. We hebben problemen hier. En we zijn eigenlijk overal steeds wel weer bovenop komen. We hebben altijd wel weer een oplossing Maar gevonden. wie wil vaak wat, hè? Het is een maatschappij in oprichting en net iets maar wat je zegt, nou ik bestel daar een trein en daar een trein en we regelen het wel. Je moet, je wil ik een beetje, deze trein hier, deze trein die riet heel mooi. Op een beleving investeren. Nou, ik zet hem even stil. En ja, dat is net samen die. Nee. De trein stopt het nou bij jou? Ja. Zit het nou dat je hier de hele dag mee ontprutsen bent op een zolder? Nee. Ik ben net iemand die steeds maar mij een fototoestel op met modeltrein en wat het. Dat net. Ik heb mij puur om mijn techniek, echt om het werk aan een echte trein. Ja. Ik wil even naar jouw gevoel hebben, want ik heb zo'n idee. Sjerp, misschien kun je er even hoe ik even maar hoe nooit denken. Op een gegeven moment dan krijg je zuid je huid. Als je die riebewijs helst, dan moet je in mijn oude Porsche. Je lekker racen. En dan heb je haast dat papiertje, maar je 1 keer aanrijden en dan blijkt dat je huid te volle schulden hebt en dat die Porsche voort gaat. Ja, nou, het precies hetzelfde gevoel van wij winnen staf hier. Je hebt je theorie klaar, je hebt al wat proefexamens. Wij hier tussen een auto, dus vandaar. Oké. Ja, maar die valt nog even in. Ja. Maar dan en je rijdt ermee, hij zit er. Je weet dat het is shit en een paar dagen vrienden is er nog mee aan het sleutelen en dan de man zoiets van, nou in december gaan we echt weer rijden, nog meer leren op het ding, nog meer gevoel krijgen. En dan in april de rijdagen maar iets tussen Snits en Starum om het praktijkexamen echt te doen, want dat is verplicht natuurlijk. En dan had je de theorie al in de knip, want dat zou ergens in januari, februari wezen. Ja, spietig. Wat kun je nou nog, maar die papieren? Bewaar je hopen dat het teruggaat en misschien ergens nog verzilveren, misschien bij iemand hoort, ik weet het net, maar op dit moment boy natuurlijk eigenlijk tussen Snits en Starum rijden. Ja, Jan van der Veen. Op een gegeven moment, komt bij mij de vraag van Boppen. Je jaren de hele week hele mooie loon van mensen die toch een sympathiek idee vonden. Spietig dat het misgaat, maar er zijn miljoenen nou voort. Die ben er net meer. Waarom wordt er nooit eens die kritische vraag gesteld wie er wel een goed leadership? Heb je het jezelf wel eens afvragen? Nou ja, ik zit er redelijk dicht bovenop. En mij kan natuurlijk alleen vanuit mezelf praten. Ik zit net in het bestuur. Ik ben een beperkt zicht. Maar ik heb er altijd wel vertrouwen in dat het goed te regelen was. Wie de dream van Max Kooijmans? Ja. Jim gongen al in mij. Wie die dream en die passie sterker nog? Ja, en ik denk nog steeds dat het kan. Ja? We hebben gewoon twakker een enorme dikke pech gewoon. En dat draait je uiteindelijk de nek om. Omdat gewoon 2 jaar achter elkaar, nou ja, ik kan wel nadenken, bestaat een bedrijf op en er is 2 jaar lang aan het investeren in locomotieven, in gebouwen. Maar daar krijg je geen cent voor. Waarom? Want ik kan net rijden. Toch 2 keer pech. Ja, en dan wordt het een heel dreig verhaal. Ja. Ja, want Geeske Visser, Jim hebben we nou bij elkaar zitten als Stavensbelang, Warkemsbelang, Warkemrieter een elektrisch treintje, een hielpenrieten treintje. Jim hebben we al plan. Jim hebben we nog een brief opgesteld voor de provincie. Wat zit erin? Jim, heb bij hem? Ik heb hem niet bij hem, maar nou ja, het is een gezamenlijk iets van alle de plaatselijke belangen aan de spoor. Plus de promotieclubs en de VVV's nog. Dat wij eigenlijk vregen aan de provincie en aan de gemeente van alsjeblieft sjog nog een keer en zorg je dat er een troststart komt. Ja. Sjerp, hoe gaat het trouwens? Knap. Ja, is het nu weer, is het nu weer ervaring? Dus dit is wat lekkers voor die trouwens. Maar ja, dat wordt wat dreig. Hey, maar ik heb het trouwens wel aan je. Jim zit er daar, je komt uit Aldemarm, heb ik een toeristische attractie daar ook. En een campinglook. Nee, een recreatiepark. Een stroom, mooi voetbalgolf erbij. Is het ook voor Jim Balen daar in Gaasland? Ja, zeker. Zeker, want ik ben hier nou indirect de eerste boekingen al bijna binnen. Een broer van mij, Douwe, die had die Gaasland Express, de Amerikaanse schuilbussen. Die had de eerste reservering al binnen. En dan komt er, ik was mijn groep en bij mij van een bak koffie op het terras. Ja, dus die spin-off die hier heel groot is. Ja, maar hij zei me juist een keer wat 10.000 euro verhuur als het alsnog terug iets, als hij als ondernemer. En ik denk dat er wel meer zou binnen. Heb je dat meer, Jet?
Als me losmaken, dan zou ik eens even in de beurs in. Ja. Professor? Ja, dan wachten we nog even maar. Dat hier Heineken kon het ook wel vrij jongens zien ontvoeren, maar dan heet die ook niet in de basket. Ja, dat geloer heb ik zelf nog niet gehad, maar ik ongetwijfeld dat er ondernemers binnen die daar wel geld voor over gaan. Maar ze hebben niet praten met elkaar, dus maar wel van we moeten met elkaar eigenlijk zien dat wij het lood jaren litten, dat wij belangrijk vinden dat er een troststaat komt. Ja, want Max Kormans, die koe ging geld mee vinden. En dat is toch een hele creatieve man met al die mooie marketingplan. Ik heb er 3 jaar ook in bijwest. Ik dacht, ja, die man die weet het. Die heeft het wit. De gave om mensen bij om te lopen en dan slaagt het net. Zeg jou nog konzen? Ja, ik snap voor ondernemers dat het heel lastig is om in deze tijden te zeggen, nou ja, de broer van Sherby die biedt het aan. En als er nog een soort van dat soort mensen binnen, dan zullen we dat kennen. Maar ja, ik snap heel goed dat ondernemers zeggen, nou, ik weet het net, hè. Zeker nou dat natuurlijk een failliet dreigt, dan zou ik net als ondernemer heel makkelijk erin stappen. En zou het plan mogelijk beter op poorten zetten willen kennen als Kooijmans en Ebenezer? Als het noorden doet? Ik denk dat je wel die passie hebt om van de groen te krijgen. Dat ik zeg hoeveel problemen met zijn slager wist is. Hij is al 3 jaar mee bezig. Daar mooi een rationele denken kennen, maar ik passie voor hebben om inderdaad dat jongens leert hoe de hele Europa te vleien om het voor elkaar te krijgen. En maar de Sintelom gaan kennen. Ja. Wie dat een manco? Nee, dat wie het manco net. Nee, het is echt die zinslag wist 2 keer uitstel voor een onderneming in opbouw. Dat was niks waarom voor je kerst. Dan de kerst nog zijn beste ondernemer wezen, maar dan slacht het gewoon net. Hoe komt het met jou? Wat ken je nou met de papieren? Even niks. Nee. Even niks. Maar je mooi. Je mooie maat van een broek, hè? Zet me gewoon de verkeerde kant op. Die dacht eruit, dat is trouwens net echt handig. Maar... Nee, mij officieel net, hè? Nee. Oké. Nee, maar gewoon verder. En kun je op een open bedrijf misschien? Want je bent officieel nou... Ik ben wij zijn natuurlijk een heel soort in Stadskanaal. En daarin natuurlijk ook stoomtrein. En daar hebben we ontzettend veel hulp gewoon. En ook begeleiding vanuit de stad. Die hebben ons ook geholpen met opleiding. En ja, je weet het net, maar mijn passie is eerst om in snits te rijden. Ja. Nou, als dat slag het en als jouw oproep, ik slag het en er komen die miljoenen los, nou ja, dan is het maar de vraag, hè? Dat is het hopen. Ja, maar jouw willen wel naar de booster dus. En ik zal je eens losmaken. Dat is mijn broer, Douw, hè? Ja, van de Gaas van de Express, maar ik geloof het. Ik wil eens even tot de... Ja, ik denk dat het wel belangrijk is voor het gebied Gaasloon en daaromheen dat natuurlijk een soort toeristen naar die omgeving komen. Mooi. Daar hebben we al wat aan. Ja. Jongens, Tiege dank voor je komst naar de studio. Blijf maar even lekker zitten. Dan praten we verder over de Heineken-ontvoering. Een heel mooi verhaal van Jaas. Maar ik hoop dat dat nou een beetje field hoe die hoe die Heineken field heeft. Als er dan een troststaat komt voor die stoomtrein, we hebben het hier de hele tijd over, dan moet er wel geld wezen bij de provincie. Is dat geld er wel? Duke Kroeze die zocht dat uit. En met het faillissement van die stoomtrein verliest de provincie zomaar in 1 keer 1,8 miljoen euro weg. Trouw de play. We zijn in het provinciehuis in Ljouwert en dit is de begroting 2012. Hij is heel dik, hij is 281 zijden. Dan moet er dus heel wat besluiten om worden hier. Het ziet er al hier heel rustig uit bij zijn vergadering. De deputaire behandelt de moosjes, ex-PVV Jelle Hiemstra zit alleenig en er worden alle hier stikken teruggenomen. Maar onder deze rest zit een brok van spanning. Want de oppositie vindt dat ze boeten spul staan en de grote coalitie van PvdA, CDA en FNP alles bepaalt. Dit is de oppositie. Even zien, hè? Ben je even tussen de oppositie instaan? Mag ik er even bij? Nee, maar dan een motie van afkeuring. Doe maar. Nee. Ja, wantrouwen. Ja, mag ook. Het gaat om, Otto, het gaat erom dat zij tot nu toe stelselmatig weigeren om met ons die discussie te voeren. Nou, dat keuren we niet af. Dat betekent dat wij het handel en wandel van dit college wantrouwen. Wij worden gepasseerd in onze belangrijkste taak. Ja, en als dit de manier is waarop het komende 4 jaar moet, dan hoeft dat van ons niet. Lijkt wel een beetje boos. Ja, daar word ik ook hartstikke kwaad om. Ik word in een van mijn fundamentele taken gepasseerd.
Daar zit er bij de lijstje, Otto. Ja, nee, maar ik viel van mij met mevrouw Groeneveld. Want ik bedoel, het gaat wel om een belangrijke dingen. En het college zei het nog stelselmatig, ja, we hebben die kerntakendiscussie voert, wij hebben het afsluiten. En het enige wat ze die in hij is een coalitieakkoord sluiten met hun tweeën en de rest hebben ze boeten sluiten. En dat is een motie van wantrouwen en wat betekent dat dan? Nou, bij meerderheid zal het college op moeten stappen. Maar ja, je hebt helemaal geen meerderheid, dat is hem, hè? Dat klopt. En dat is de grote frustratie. Ook het beeld wat het college daarmee oproept. Van jongens, jullie kunnen hoog springen, jullie kunnen laag springen. Wij doen wat ons goed dunkt en jullie hebben het maar te accepteren. En dan spreekt de PvdA ook nog over een uitgestoken hand. Maar is dit net gewoon democratie, dat de meerderheid besluit? Ja, nee. Dat is democratie, dat de meerderheid besluit. Maar de kerntakendiscussie is nooit voert in de stedenvergadering. Die is altijd hier bij de vergadering over het collegeprogramma. Daar mochten wij net interrumperen, daar mochten we geen amendementen initiëren. Daar konden we er net fatsoenlijk op praten. Dus die discussie is nooit goed vier. Maar ik ben bang dat ze het gewoon net dwarren. Even letter de complete oppositie in Moelis. Het wordt een motie van afkeuring. Het college zou daar om in februari mijn notitie te komen. En dan moet er echt praat worden, zei de oppositie. Oors komt er een motie van wantrouwen. En dat is heel wat in de politiek. Nou, ik hoop net dat ik een motie van wantrouwen krijg van deze man. Zal ik nog eens even wat scherp? Nog een hapje van de guide, het zie je? Ik neem het zelf. Ik zal direct. Nou, ik zal die eerst even. Meneer Volle met de mullen vol praten. Nee. Zal deze er even aan, Helly? Ja. Hoe is dat? Het is fel. Het lucht is fel hier in de studio. Ja. Ik zal die prachtige. Nou. Maar dit wel even slagje, hè? Of die losgaat. Ja, dit is los. Dan breek ik hem even los. Want ja, ze ben net zo heel best, hè? Ze komen bij zijn speelgoedzaak, was je hoor. Ja, nou ja, die maakt wat in bij de omroep. Ja. Dan heb ik in Jolt om al die dure dingen zat te kepen. Dit is er nog even. Hé, dat ik zoen, die ziet en zei trouwens ik zo vast. Zij ziet maar één hoorn vast. Nou, misschien kun je het zelf nog even doen. Ze ziet maar één hoorn vast onder. Oké. Hupsefijn. Nou, hij is vrij, mensen. Hou die niet. Hey, we praten eraan, zeg je erover. Ik zal even naar de kok zien. Ja. Ja. Het is wel apart, hè? Ik wil je uitnodigen en dan mij verdorie met de blinddoek. Ja, dat... Ja, het zwet op elkaar. Ja, ik ben er ook bezig. Ja. Ik zeg, wat is dit? Dat is saté van tonijn met komkommersalade. Ja, en ik zie op de site van Traaihoes, dat is een specialisme. Specialiteit? Nou ja, net de tonijn. Ik had hem wel eens op elkaar staan. Maar een van uw specialiteiten is de bakte eel natuurlijk. Hè? Ja, wij zitten om het wetter. Maar toch ook saté saus. Wie dat het dan? Ja, nee, bij mij is uw eigen pindasaus, uw eigen mayonaise, uw eigen saté. Ja. En in de spotlights, dus dat is lekker warm. Ja. Ga je nog even over die familie van je mee? Het is een houdt een mem in de horeca, broer dus. En hij zit dan niet zo lekker. Hoe werkt dat, hè, maar die ranglisten? Is dat belangrijk voor een restaurant? Ja, het is wel belangrijk. Het is net een must. Maar het is, protemeesken lezen dat natuurlijk. En daar komen wel protemeesken op houden. En nou, de wist wel hoe het zelf gaat. Als bij de familie bij elkaar zit en in een site zien die van van het weekend daarheen naar West eten en dat weer hartstikke lekker. Dan probeer je dat zelf ook een keer uit. En zo doet zo'n belet had ik. En krijg je wat onbekost namen? Zeg maar. Vaartjes, is dat nou een begrip en dan komen ze bij jou? Nou, nee, we doen het met elkaar. En Geert-Jan die had wedstrijden zien. Ik had vroeger ook nog wedstrijden zien. Ja. En het ben hele orenbedrijven. Traaihoes is een heel orenbedrijf naar Lauwerswold. Alleen nog toch doch je ik dingen hetzelfde. En hij doet dezelfde dingen. Nou, heet de baan wat hoort. We beginnen scherp. Want daar hield iets te blinddoek zitten. En nou eindelijk vrij. En om te praten over Heineken-ontvoering, de film. En je luidt nog volle meer. Het boek om Mooiskreun. Wat is dit? Dus een DVD, een documentaire. Maar originaalbeelden. Maar ik bijvoorbeeld de sloop van de loods. De loods wat hun dus vers ziet in een kille korencel keten door de murren. Die zien 2010 sloopt. Die sloop stiet erop en meer een interview met die ontvoerders. En een documentaire van de KRO. Ja. Want wie dus als jonkje, 15 jaar denk ik, jij dus van die ontvoering. En dat heeft jou met de straat pakt? Dat heb ik meer en meer toen volgen. En dat heb ik in de loop der jaren wel wat volgen in blauw. En uiteindelijk in 2000 ben ik mijn rondleiding begonnen. En toen ook voorkomen dat iemand in die bus
meer zo wie door die ontvoering dan ik zelf. Dus daar heb ik me er nog volle meer in verdiept. Ja, en dat leidt dan uiteindelijk naar een gastrol in de film. Daar hij kan ontvoeren. Ja, dat is een, daar hebben wij een fragment van. Zelfs in de trailer is het te zien. Nou, dan heeft het wel makkelijk, denk ik. Een seconde. Een seconde. Nou, zullen we even zien, want praat maar even mooi. Ja, hier een prachtige mooie muziek van de Golden hier. Daar zit ik rugs, mooie sigaret. Ik ben al 2 van het roken nou, maar... Nee, daarachter. Hij zit er nog verder achter. Daarachter, ja. Ja hoor. Verstoppen. Ja. Met dit inroltje? Hoe ging dat? Nee, ik kom op een keer of 6 zo'n plakken. We hebben Rom in de film. Best nou zogenaamd een vriend van die ontvoerders. Er best op een jeetje bij je. Daar zit hij in een rechtszaak. Daar zit hij in een kroeg. Bij een persconferentie. En zo binnen wat dingetjes. We zijn dan in voorkomst. En het leuke ervan wie dat 2 van die scènes, die opnames winnen in Zuid-Afrika. En ik mocht dan ook mooi naar Zuid-Afrika beginnen maaien dit hier. Ja. Ken je trouwens die film en de boeken bijvoorbeeld? Eindelijk ontvoering, heb je het lezen? Nou, ik heb ook nog net lezen, maar goed, ik weet toch net iets. Nee, je had ik me volgen vroeger. Dus ja, het is iets spannends, hè? Ja, die spannend wereldwijd webpagina nice. En nog je Heineken, wie je samen met Cruijff en Hauer, nou toevallig de hoofdrol in de film, dat zijn de bekende Nederlanders in het buitenland. Als je in Amerika komt, zoals Rutger Hauer, ken ze hem al, Heineken, ken ze hem net persoonlijk, dan is het voor zijn product. Ja. En met Cruijff hetzelfde verhaal natuurlijk. Ja, maar ik bedoel, ik hoor ook wel van dat misdaadverhaal en ik denk een heel stoere nek. Maar waar is nou zo helemaal gek ervan dat hij er roelleidingen verdot en... alles weten wil, maar meestal praat zelfs nog de loodsopkeepje wil daar in Amsterdam. Ja, daar is ik sprake geweest. En achteruit, hij nooit meer sloopt. Het spiet me nou. Ik ging wel een Gaston hel je wel, maar ja, er was geen ruimte voor en die past ik net in dat mooie Gastonfje. Dus maar qua geschiedenis, er is nou een Nederlands film, maar er komt zelfs volgend jaar een Hollywood film. Ja, want die is van Peter R. de Vries. We willen graag toeristen maar de stoomtrein naar Gaston hel. Maar altijd natuurlijk iets tiet, werd maar één van wie wereldwijd. En die Hollywood film werd een succes. Wat hier dan mooi is, dat is natuurlijk sinds Amerikaanse toerist en senioren toeristen die loods stiet in Gastelon. Ja, dat is een gepasseerd station, dat is Sluten. Maar als je die film, deze film, de Nederlandse film, die eruit nou als een trein. Hè. Wat vind jou de meest opmerkelijke scène uit dat hele gebeuren? Van de Heineken-ontvoering? Nou, er zitten wel een hele mooie scènes in. Maar er zijn natuurlijk mensen die wonen naar Sjen. Ik zal niet alles verklappen, maar het is best wel spannend. Ja, Rutger Hauer, die kent volgens mij zijn discussie in mantel in Beesterswaag wel rondmaatje. Want die gaat zeker in de prijzen van. Daar ben ik van overtuigd. Ja. Kom maar wat. Maar het hele gebeuren van de ontvoering, want er zijn volle meer ontvoeringen geweest van Hein, hebben we ontvoering gewoon. Ja. Daar ben je net gefascineerd over. Nee, maar dat is dit toch de Gert-Jan Hein-ontvoering, die is natuurlijk volle triester. Die man die is dezelfde dag al vermuiden, trots zijn ontvoerder. En Heineken en zijn chauffeur Doderen, die had overleefd. Die ben na 3 weken bevrijd door de politie. En Heineken, die man is eigenlijk een dag en nacht liever aan het werken. Dat komt in de film ook goed naar voren. Hij had een plan nu toch in die cel. Ja, hij had vooral die man pakken van. Ja, de dieren. Ja. En hij had ook wel, wat ik uit een interview begreep van Frank van Linden, die man had altijd gekooid geweest. Ja, en Doderen is een wrak. Ja, die is er nou altijd gekooid geweest. Heineken had er nou eigenlijk constant omringd door bodyguards. Ja, maar wel uit de sympathie dan bij die... De ontvoerders of gewoon bij het verhaal? Nee, gewoon bij het verhaal. Hè. De sympathie laat ik heel duidelijk bij de slachtoffers, bij Heineken en Doderen. En daar werd ik een soort aandacht op besteed. Toen bijvoorbeeld, dit weekend ook die tour werden ze even eenmalig. Maar toen we als mensen die cellen bezegen, werd hun in vast zitten in. Dan kwamen ze maar de koord en rilling aan de buitentafel. Ja, wat hoe liep dat nou? Maar die blinddoek en dat spul achter de. Ja, het improviseren. Nou, maar viel dat raar? En ik weet dat ik tenminste dat ik letterlijk vrij litten we. Geeske komt ik van Gastelon hier mij vast bevrijden. Uiteindelijk. Ja, Geeske? Ja. Maar oké. Had hij wat de yield voor de stoomtrein maar niet? Ja. Dat wist die man niet. Heineken en Doderen hadden in enorme onzekerheid zitten. Vast ohne murren, alleen nog een pyjama, zwarte sokken aan die de 3 weken lang onhouden had. En zo dan mochten ze wel eens even los. En dan zetten de ontvoerders die cel daar in elkaar riepen. Dan konden ze bij elkaar praten, hij is die chauffeur. Toen, Heineken is bekend om zijn humor. Die zei toen een keer zijn chauffeur: Ab, maak je geen zorgen, zolang jij hier zit, kost je geen snipperdagen. En Ab, wat moeten ze nou met jou? Jij hebt toch helemaal geen geld? En dat hij het beter niet zin kent. Want op dat moment dacht die chauffeur: verrek, ik helemaal niet hield. Nee. Waarom hebben ze mij ontvoerd? Waarom zit ik hier? Ja. Ik ben wisselhield. Dus die Doderen, die hadden zo'n onzekerheid zitten, 3 weken lang. Van,
zijn mij gewoon mooi noemt om natuurlijk het Heineken-concern onder druk te zetten. Altijd net betellen we het. Wordt hij misschien wel erg langs de dik gooit. Morgen dus de Tour. Ja. En die app die komt vanzelf. Ja, mooi snel. Nou, succes ermee. Dankjewel. En er komt vast nog wel meer nice over Heineken. Dat bedoelt dus vol. Als die Hollywood film komt, dan zet dan ik dan in het Engels. Okay. Nou, ik ga even naar de cocktail. Ja. Wat is dit in de sek? Chocolademousse. En dan heb ik een cake van piepernoten. Die komt er een beetje bij. En nog een leuk chocolaatje maken van erbovenop. Lekker. Chocolademousse, daar wordt wel wat van pro. Ja, maar even wat in. Dat vind ik wel lekker. Ik zal hem voortnemen. Want ik even naar de menu toe. Hoe leppel ik dit dan binnen? Ik heb een heel mooi leppeltje van die. Jos, ik vind chocolade, dat is wel heel lekker. Ja. Wat ik net green. Lekker hè? Romig. Vond de ben volgens mij. Vond hem lekkerder dan de guide het zien. Ja, die guide precies is ik net van ben. Ja jongens, we beginnen naar de minuut van. Want alle weekend dan krijgen de mensen de kans om wat te dwan en te vertellen over een evenement. En dan zal ik even terug de band, tussen de band terug. Jongens, zo'n kant. Moet je trouwens even wat loert, want wat doe je? Ja. Tuurlijk. Ja. Nou, wat is het al? Nou, ik ben Tim Koudstaal en ik ben van Kickstart. Een muziekinitiatief. Ja, en deze band die hier al hier bij jou? Die horen allemaal bij mij, ja. Ja, ze doen allemaal mee, te gek. De minuut erin? Oh, hij begint? Ja, hij begint. Het is een initiatief gestart vanuit Kinderen Maken Muziek. Dus we willen dat alle kinderen hier mee kunnen doen. Tot en met december gaan we allerlei instrumenten uitproberen. Van elektrische gitaar tot piano. Dan gaan we in juni met z'n allen optreden. Het is een TTX deel van 8 tot en met 12 jaar. En dan gaan we met z'n allen op het podium. Krijgen we hulp van muzikanten uit de regio. Nou, en we gaan allemaal bandjes maken en met elkaar leuke dingen doen. We hebben er zin in. Half november starten we. En bij deze zijn we, want we zijn de afgelopen weken gaan we ruim over onze aanmelding heen. Dus we zijn hartstikke druk naar sponsoren op zoek. En bij deze doen we een aanmelding. Dus wil je dit initiatief sponsoren en heb je zoiets van kinderen maken muziek, dat vind ik gewoon heel belangrijk. Ja, neem contact met ons op van Kickstart. En te gek. En dit is een cultureel -10. Hé, wat is het hè? Maar ik weet net hoe het heet. Oh, nou, hoe heet het? Een shaker. Een shaker? Oh, tamboerijn. Oh, het is Aru. Nou, hey, maak je even wat loert, jongens, want dan kunnen we jaren hoe belangrijk het is. Weet dit wie nee, en na je weekend vrij. Kom op. Zo, was het. Ja, dat is eigenlijk goed.